op naar het Tolhuis in Gent dan, waar Beşiktaş Gent hun thuisbasis heeft, maar wel de competitiestart volledig miste. En zo verwacht de coach Luipaert tegen een gehavend Olympique een reactie van zijn team. De thuisploeg gaat voorzichtig van start en weet zo tweemaal te scoren. Maar wanneer de rust in zicht komt, scoort het team van Luipaert maar liefst driemaal op een dikke minuut. En zo mogen de Gentenaars gaan rusten met dan al een gespeelde wedstrijd. Het staat 5-0. Het beste moest dan nog wel komen, want Beşiktaş weet van geen ophouden en scoort nu aan de lopende man. En speelt de bezoekers helemaal Lazarus. We zitten ondertussen op een 10-0. Olympique weet ook één kans te krijgen die we uiteraard willen laten zien. Maar de thuisploeg scoort nog maar liefst 8 maal en wint met overmacht met 18-0 tegen dit Olympique. En zo hebben ze alvast vertrouwen opgedaan en staan er eindelijk punten achter hun naam in het algemeen klassement. En zo mogen wij alvast ons stelraam opbergen om dan binnenkort terug mee te nemen naar het Tolhuis wanneer ze op 18 oktober gastheer zijn voor Brussels. Na eerst op de komende speeldag Galaxy-Aalst het vuur aan de schenen te leggen. Eindscore 18-0. Dat doet deugd, hè. Ik denk vooral voor de groep. Na 3 nederlagen een klinkende overwinning. Dus ik denk dat is goed voor het vertrouwen en ook voor de komende wedstrijden die er gaan aankomen. Hè. Ja, klopt. We hebben hard getraind deze week. En ik denk dat het heeft beloond op de training en dat we hier resultaat hebben laten zien. Ik moet eerlijk zijn, we hebben onze start gemist. 0-9 gehaald. Dus vandaag moesten we echt wel een reactie tonen. Die hebben we ook wel getoond. Met 18-0, maar met alle respect ook, de tegenstander was hier ook vandaag met een halve ploeg eigenlijk. Je ziet wel dat ze echt wel van het jaar heel moeilijk zullen hebben en waarschijnlijk ook misschien terug zullen degraderen naar een lagere niveau.